Goeie, het is dinsdag februari. Welkom bij dit eerste Alversterre Café. Miljoen te gast, rayonhaat Harry Boom van Haas. Zijn eigen waarman Piet Paulusma. En had marathonrederieder Peter de Vries. En we hebben een muzikaal publiek, ze kunnen goed klappen. Het Dweilorkest, de Mename Fijntjes. Ja, de instrumenten binnenbij, dus spelen aan snack nog even wat. Dadelijk praten we met uw gasten over alles wat maar de Alversterretocht in het eerste krijgen had. Maar laten we eerst even zien naar wat er hier al hier spelen. De vraag dat elke keer van de morgen maar wekker waard is, hoe liep het met het ijs in de Zuidwesthoeken? Meer frost als de aanroende nacht. Maar op de Luts in Balk zit het dan net op maar de ijsgroei. Juist er 6 centimeter, Joet maar zo'n. We zijn er ook bezig, maar ja, er moet nog een hele soort gebeuren. Ja? Want het is al lang net zoveel. Een paar kilometer verderop bij Starum wordt manmachtig gehoord onder de oproep om vrijwillig het ijs te vaaien. Juist ben weer rek geweest, toen het men. Toen het zacht en toen kreeg het al en het ligt dan volle beter. Dan snits. De kolk is het startpunt van de Alvermarkttocht, maar ook dat kan nog net. Dan moet het wel vertrouwd wezen. En dat is het nou nog net. Nee, dat is het nou nog net. Intussen inspecteert de voorzitter van de Frieske Alversterren en dus de wichtigste man van dit moment, Wiebe Wieling, maar eigen hoe het ijs erbij leidt. We doen er alles voor. En we zien wie we komen. Maar de dreiging van een tooiwarenonval hing het als een skaat over alles heen. Het winterwaar houdt in elk geval ont het weekend aan, maar daarna... Ja, daarna, dat is afwacht. Wij bidden er in ons geval maar dit Alversterre Café. Zolang als we nog praten kunnen over de Alversterretocht. Want ja, dat willen de meesten natuurlijk zien en jaren. Piet, nou, we hebben wel eens eerder praten hoe het waren best alle dagen ervoor. En toen in één keer begon dat Taiwan-verhaal. Toen dacht ik, nou, ik ben niet zo optimistisch meer. Wat gebeurde er bij jou? Ja, nou ja, goed, het is zo van de waarschuwing. En je weet op een gegeven moment dat na 2-3 weken winter waren, daar is even een einde aankomen kind. Dat heeft in de horenwinters vaak ik zo'n. En er zit nou dus inderdaad Taiwan op het programma van Manje. Ja, maar dat is net goed. Want elke keer zei het, nou, zie je een weekje neder. Dus man die zou de tocht dan de komen kennen. Ken dat? Ik met Taiwan. Nou, het ruimt, ijzelt en ik denk net dat het dan een tochtvrede wordt. Ik denk dat het dan geen tochtvrede wordt. Maar ik besluit het net, dat is het binnen de Reonhaden, dat is het bestuur. Ik jou het waardoen en de ijsgroei. Maar dan heeft de midden een urenlang bij Oostenbrug zitten. De ijsmaster, het is zo op radio. Ja. Ja, dus dat klopt het? Ja, dat is zelfs zo op radio. Ja, nee, dat klopt. En dat heeft hem ook verteld? Nee, ik vertel gewoon wat het waar is. Nee, maar toen heeft hij zo van, ik denk dat heb ik keer. Ik heb zo, dit is het waar. Dat is de ijsgroei. En er zitten, want Harry, wij hebben het van de week, ik was er rond, wat gebeurt er nou? Maar, ik bedoel, van het Alversterrenbestuur beslist. Ja, maar wat heeft hij in hem zo? Het is in Oostenbrug. Dat uiteindelijk het zei is dat ik mijn zwaarmaatje om de temperatuur die oprint op tongetje. Uiteindelijk morgen al een beetje. En als je dan dat besjuggert en je hebt in de nacht -8, heel dag -2, je komt op een gemiddelde temperatuur van -4 of graden nu, dan komt er net al te veel ijs meer bij. Dan heeft dat van Fred op Sneun het nog even aardig onzet. Sneun is een volle winterdag. Sneun rint die temperaturen al wat op, maar kunnen wij nog boeten de ijzel en de ruim blijven. En Manje is het taalbaar. Harry Boon. Rayonhaat van Haas, altijd een probleemgebied. Hij is een keer een mooi plak ijs voor het doorlezen en dan krijg je dit. Baalde je van de mond? Doet je dat jij? Nou, balen, je moet altijd hoop houden. Maar ja, dat zijn natuurlijk niet echt heel positieve geluiden. Dat is gewoon zo. Maar we hebben in Hallingen een heel mooi stuk ijs liggen, dat klopt. Ja. Overigens in 97 hadden wij ook een heel mooi stuk ijs. Ja, maar daarvoor wie het een probleemgebied, maar Ja. dat wetter is. Zout en Zwiert, Trommelkoor. Hoe zit het ervoor? Want je bent ook onder het ijs transplanteren West. Kun je goed rieden bij Haas? Je kunt op dit moment kun je hartstikke mooie rijden in Hallingen. Er ligt al een heel mooi stuk ijs. Zeg maar, kijk hier heb je... Ik weet niet of de camera er eventjes op. Nou, dat is wel lukt niet. wezen. Maar Nou, hier heb je de kaart van Haas bij je? Ons rayon begint hier bij Kimzut. En hier zo tot het huis van Piet Paulusma aan toe.
Dat is een beetje lastig, want Ja, toch? ik kan ook helemaal geen sprookjes vertellen, want Piet die controleert mij altijd. En dat is dan... Zit in je zwak plak. Ja, maar Piet zit er zwak klaar. Hey Peter, zal ik eens vertellen hoeveel de ijs er met mij lijkt? Ik denk het meeste van heel Haas, 15 centimeter. Hoe kan dat? Nou, dat is, wat Piet zegt is waar. Moest Want er wat ijsblokjes zien, alle jongen? nee, dat is, dit is waar. Daar ligt 15 centimeter. Maar wat ik net zei, dat eerste stuk hier vanaf Kiemswerd, daar hebben we eigenlijk nog maar een centimeter of 8, 9. Dus dat verschilt her en der toch nog wel. Peter, wat viel Sto nou? Nou ja, Juist, er is de kriebels. ja, nog steeds. 100% zeker. En waarom heb ik de kriebels? Wij ben hier voor de halve sterren. Maar ik ben op marathonrieder. Zat ik dan op Skrouwenwaar, dat viel dan wat op. Maar er is Joer een klassieker geweest, er is juist een wedstrijd geweest. We hebben een Nederlands kampioenschap in Emmen. Er is Toorns een klassieker, Vrede Veluwe meer. Dus voor de echte reterliefhebbers is er een hoop te krijgen. Ja, dan loopt het even wat breder. Dan maar net een Alversteden, Nou, toch nee, 12 absoluut. weken. Absoluut, Is echt mooi. Absoluut, net een Alversteden dat er is. Maar één ding belangrijk op dit stuit, dat is die Alversteden. Maar je viert er dan al misschien wel over de andere dingen te praten. Maar ik hoop maar één ding, dat die komt. Maar het is voor de rieders op dit stuit heel lastig. Want die weten nou ook van, nou, als er misschien komt, wie zal het zeggen, Snijn, Sneur, wat doe ik maar die 2 klassiekers voor het hier? Riet ik die nog? Of straks riet ik net en dan krijg ik Het NK bedoel je? Sorry? Het NK morgen? Nee, dat ik, maar Toorns en Vrede binnen. Ik was belangrijke wedstrijden. En als je weet dat er Sneur en Snijn zo komen, ja, dan sla je die oer. En riet je net en gaat net door. Dat is altijd een dilemma voor een sporter. Die wil het juist wel alles rieden, maar er is natuurlijk maar één wedstrijd op dit stuit die telt. Ja. Piet, wat ik net begreep, 16 graden onder nul. Op grondplakken in Friesland. En dan groeit er maar een centimeter om. Die mensen in het zuidwesten van Friesland die zijn hartstikke blied. Die denken, nou, daar komt er een pak bij. Hoe kan dat? Ja, het is heel verschillend, want in Drielst is er wel 12 centimeter bij kwam. En dat zo'n hebben ze de ijsgroeimodel. Maar dan is maar het feit, als dan hebben veel ijs is complex. Dan is het maar het zuidwesten, daar heeft de hele tijd sneeuw op lijn, het de hele tijd isoleerd west. Het werd er weer warm toen het ijs erin kwam. Dat ijs is daar net al te volle groeit. Dat sneeuw is op zitten. Dus je zult uiteindelijk een 24 uur verder wezen met om de echte tagong, of in ieder geval de groei te krijgen. Omdat het werd er ook nog verder met de alcohol die daaronder het is. Als nou zus bijvoorbeeld naar de bal zit veert, dat stuk bij u is hartstikke mooi, maar dat is wat jij er dicht trekken. Het wetter is het er meer alcohol en dat betekent dat ik even wat meer ijsgroei krijg. Maar wij juster mensen op het ijs zien hordes maar van die sco-dingen. Jou hebt het ook heel veel mensen gehoord. Hoe wie dat? Die massale tastrem van mensen met van die sco-boeren en oorspul. Ja, dat is natuurlijk echt die Elfstedenkoorts die dan toeslaat. En dan, ik zeg wel meer, je kan wel heel geleerd rayonhoofd wezen. Maar kijk, het hangt natuurlijk helemaal af van wat de mensen voor ons willen doen. En als je dan ook gisteren zondag had, nou, dan is alles in het spier natuurlijk. En dat is fantastisch. Hier bij Piet langs, al die bewoners die waren aan het vegen. Zal ik even Piet? Ja, dat is super. En de jongens van de zeevaartschool. Die waren met Piet net. Ja, dat vindt hij ook. Die zit met de telefoon, zit hij, denk ik. De machinisten. Nou, we hebben alles was aan de gang. De gemeente die hielp, de IJswegencentrale die hielp. Ja. De KNRM die was, nou het is een beetje raar om te zeggen met levensgevaar, maar die was op het Van Harinxmakanaal bezig met reddingsvesten aan. Om daar de baan totale schoon te... gekte. Ja, totale gekte. S'avonds was de brandweer in de weer. Gisteravond tot 11 uur. Tot 11 uur aan toe. Waren ze hier op het Balkland aan het schorsen zagen. Stukken, zo dik. En die schoven ze dan onder de trambrug. Fantastisch. Hoe viel dat voor jou? Dat je al die mensen hoor? Dat is gewoon, ja, dat heb je ook nodig. Want anders weet je dat niet. Kijk, die natuur, de natuur is de baas. Maar je moet hem af en toe wel een handje helpen. En dat gebeurt. Hoe stiet het mooi het is? Dat wie dus de grote vragen de hele dag. Wij sturen dus verslagjouwer Albert Jensma erop uit om te zien hoe de route in het Marnenek, dus in Haas en Frencher, erbij luidt. Frencher, vanmorgen 10 uur. Hoe liggen de dieren? Liggen heel goed. Ja? Ja. Wat is de bedoeling hiervan? Om het waken voor de meisjes te waarschuwen. Oké. Maar hier voor eigenlijk gevaarlijk, voor juist het volgehouden. Maar het stinkt niet, dus maar ze net doorheen komen knoppen. Nee.
Maar u weet toch die Hollandse binnen, nu? was het door de bolwerk, de hele Nou, dus, wat dat zou je verwachten dan? op de Vronakker. 60 tot 80.000 mensen. Ja, en dat Ja, hoor. is dus hartstikke... Ik heb telefoon. Ga maar schelden. Wie ben je? Ja, zeker. Oh, die krijgt een telefoon. Even verderop de Zuidhoeksterveert en de Blikveert. Altijd ellende. Nou net. Hoi. Hoe is die hier? Ja, best. Alleen een stukje verderop is de poelmin. Daar. Ja, met al leien. We zijn met de wappenschoen bezig. Ja. Ja, dat is heel slecht. Ja? Er zit een heel groot wak. Dat moest op 1200 meter groen. Ik kan net rieden. Ja, daar zijn ze nog met balbeschoeiing bezig geweest. Daar zijn we nou nog aan het schaven om de braksteen er wat aan te krijgen. Maar dat lukt wel. Ja, maar dat wordt nooit zo mooi als dat hier. Er zit al wat skorsten op. En ja, nou het... Elke die het voorstelt om de bak even rond te hebben. We ben nog maar die kwalste scrabber rondgegaan. En ik word wel wat af, maar ja, daar zit net zoveel druk op. Ja. Oh. En hij kan er ik ballons rijden en dan... En hij kan een ballon zien en hij haalt de bak er even door. Nou, dat is juist het resultaat. Dit zet zo door de dik. In Riem had nog een wak dicht midden in het wiet. Maar dat komt clear. Ja, die een die hij je zitten, hè? Ja. Wees maar dik plagen, hè? Ja. Maar Die mijnen er al. Ik zei nu die al, ja. nee, maar die zit nu in de haven, dus dat is nou klaar, no? Oh, daar hebben we een actie op ondernomen. Nou, ze hebben er wat verzonnen en toen hebben ze die dingen, hebben ze daar wat waaihellen, is, en dat hebben ze daar ingeschoten. Dus, nou is dat klaar, no? Dat zullen we hier net aan Rie lezen. Nee. Wij zijn trouwens watje, dat is altijd klaar, nou hier. Ekkie vriendje, zie je ze nog een plak van de oin. Drok. Dat is het probleem. Nou, die volgens die maakt nog een plakje. Ja. Misschien als ze hier in de Stadsgracht in een wak slaan of zo. Ja. Sinien, want ik heb aan mijn oren een interview wat ik het precies zei met de burgemeester en weet ik het, dan maak ik bijwijze leuke zei. Ja, dan maakt wat wetter in, ja, bij de brandweer, dan maakt die maar even niet schakelen wat wetter in, dan kon het ik nog. Moet je wachten nou even? Postmus. Postumus. Wat is dat? Bedankt hè. Nee, daar komt er niks toe. Mooi maar verder zien. Boon, hoe is dit om te zien? Collega Rion Haden, ISW-centrales, keihard aan het werk. Wat ik me afvraag, hoe gaat het met al die leenbedrijven? Moeten die echt betalen krijgen of is dat al hier liefdewerk al papier? Nou, dat hangt natuurlijk helemaal af van hoe het loonbedrijf er zelf over denkt. Maar ik krijg wel telefoontjes van aannemers die zeggen van als je me nodig hebt, dan bel je maar. Ja. Nou ja, dan weet je al wel ongeveer hoe dat zit. En het bestuur van de Alversterre-tocht zei hij ook van... je me hebben yield om dingen in te hier naar het nodig is? Nou, je moet het natuurlijk niet raar doen. Maar Jan Oosterbrug die zegt ook van... jongens, die tocht die moet gewoon doorgaan. En als dat op sommige punten een financiële inspanning vraagt... om het maar heel geleerd te zeggen... dan moet zit daar wat vet op het boom. Dan moet dat gewoon gebeuren. Ja. Peter, en je gaten als marathonrieders... altijd maar de blik ervaren, winnen. Dat dit dus nodig is? Nou, het is een grote media-hype, dus als je als marathonrieder dit net maar krijgt... Nee, maar de mensen. Die mensen Ja, die eigenlijk niks met iets hebben, maar die er gewoon opstappen. En de rieder zelf krijgt daar natuurlijk te weinig van mij. Die moet zich daar eigenlijk niet mee bezig houden. Ik sta daar nou wat via de vrouw. En ja, ik zeg wat er nou bad en dat je dat heel bewust maakt op televisie. En nou hier ik maar de radio aan toen ik hierheen ried. Dat je dan meestal op de bonkeveert praten van geweldig en Friesland en dit is Friesland en lid ze maar komen straks. Ja, daar doe je het machinaal voor. Eindelijk geen gejeuzel meer hoe de slechte economische omstandigheden. Maar gewoon blien eventjes op het ijs focussen. En dat wil die rieder ik. Ja, want het lijkt het echt dat het Alversterre-bestuur wil dat het trokkeert. Ze doen er alles aan. Of de ben zelfs we praten over die alternatieve routes. Er is een kaartje van maken, daar kunnen we nou naar zien. Dan zeggen we nou de gewone route zoals die is. En dan wordt er zijn dat de rieders, de wedstrijdrieders rieden de gewone route. En dit is de alternatieve route voor de toerrieders. Die zoeken dan naar Sleert, hoe de Vluizen, weer om. En dan hoe het Iselmaar, Starum, Hielpen en Warkum. En dan weer hoe de gewone route. Piet, is dit bepraat met het bestuur dat dit een goede optie is om
de wedstrijdrieders oer het normale parcours gaan te litten. En de toerrieders... Heeft er wat te maken gekregen? Ja, ik heb begrepen dat er een alternatief... Dit is zoiets bijzonders als van Piet. Is dat even... Nee, dat heb ik net besprutsen. Ik bemoei me helemaal niet met routes. Nee, nou, maar wel met ijsdikte. Ja. Boon. Klopt, en waar. Ja, waar. Maar Boon, jawel. Dan. Nou, kijk, het is natuurlijk al een beetje algemeen bekend dat er natuurlijk wel alternatieven mogelijk zijn. Ja, maar hier is toch niks aan. De gewone rieders, of de wedstrijdrieders, wel toch de dwarpen en de steden, nou ja, die horen die matten dan al in om. Nou, dat is het alternatief? Want daar ben ik wel benieuwd. Nou, ja, precies, dat zei de Peter. Ja. Hoe dik is dat alternatief? Want als de vluizen ik 4, 6 centimeter is, dan kan dat wel redelijk wijzen. Maar dan kan je er nog net horen. Ja, precies. Wat ik van de mensen daar gehoord heb, dat het op de vluis nog niet helemaal... Moet je kijken. Nee, de kaartje is weg. Hoe stuks over de vluizen rijden moeten, dat is een groot eind, hoor. Ja, maar het goed wezen, Peter. Dan maar deze maatregels, als die maar kind. Nou ja, mogelijk snel. De sleer die wordt opgenomen in de stempelpost. He, dus het wordt eenzelfde situatie als Dokkum. Parallel, je riet een sleer daar en je gaat weer om. Dus ja, ik zoek dat zelf net besvierlijk vind. Ik denk dat al die mensen die 16.000 zeggen van nou jongens, al we klunend de held houden en dan worden we nog mooi dan. Ja, je hem dan helemaal klunen. Ik bedoel, nee, maar... Ik bedoel, wij willen alle hier vreselijke graag... Nee, niks Piet, maar maar wij willen ze vreselijk graag tocht hebben. Moet je dan dit soort zaken bedenken? Is dat goed? Ik denk het wel. Ja? Ik denk als je een halve ster... Nee, Peter, als je een halve ster tocht wil... En het is of net omdat er een poer met stik in zit. En je moet je dan een alternatieve route weer terug. Je toch terug die halve steden komt maar even een stukje oerslaan. Dan heb je wel een halve steden toch. Maar geen Castellonse bosken dan? Ja, nee, maar dat is dan zo. Ja. Het gaat om die Elfstedentocht. En als er alternatieven mogelijk zijn, dan moet je ze gewoon pakken. Ja, en rieden met wedstrijdpartiers. Als dat dan snijden, de verloven binnen al in Lutsen, lucht van de politie, dan zou dat dan snijden wezen. Zou dat net eens ook kennen? Nee. Ken het? Nee. Maar nee. 84 staan laag op. Ja, dat weet ik wel. Toen hebben we Santje rieden. Ja, ik weet... Serveert is wat, dan goede fines weer. Ja, dat weet ik wel. Maar kijk, op dit moment heb je qua ijs niet echt veel vet op de bonk, om het zo maar te zeggen. Ja, dus als jij op zo'n... Wat is even de vergelijking dan? Nou, in 85 hadden we ook een dooidag eigenlijk. Ja. Maar toen lag er meer ijs, hè. Maar zelfs toen... Ik was er overigens zelf niet bij, want ik heb het alleen van de... Ik wel. Jij wel. Maar ik heb het van de overlevering. Kijk, hier bij Hallingen, elk half uur ging de kluunplak 100 meter terug. Ja. En op het laatst was het een paar kilometer klunen. En het werd gevaarlijk. Nee, dat maak je net wollen. Nee, en met de ijsdiktes die we nu hebben, zoveel ijs ligt er helemaal niet in Friesland. Ja, dus het moet sneuren. Misschien snijden. Het moet als het doorgaat, moet het op de dag absoluut niet door volgens mij. Kunnen we dat hellen? Nou, dat is juist de goeroe. Het is direct een bepaling. Nee, maar het is wat hij ik zei in 84, 86, zo'n 90 in de oer begin ijsdiktes. De kwaliteit die net oerhalt zo goed als wat we nou hebben, want dat is duidelijk wezen. Ik heb het nog nooit zo de hele route zo mooi zien. Maar als dat nou niet het is nou een dag maar dat is nou begint met min 4, min 6 en dat is daar gewoon die temperatuur wat oprent. En dan krijgen we morgen dus een beter beeld van als je nog die min 1 hebt en er komt wat meer bewolking, heeft ik minder instraling van de zinnen, dus valt het nog een beetje staan. Dat maar morgen een oren morgen afwachten. Ja. Nou, zwaar genoeg. Maar op dit stuit vriest het dus wel. En is er nog volop ijs willen, zoals het kwarte baanwedstrijden. Just toen wie de belangrijkste van alle jaren voor de mannen, het Nederlands kampioenschap in Assendelft. De verslagjouwer Roelof de Vries die weer erbij. Je dwarren als Fries haast net meer de provincie uit. Toch doen we deze keer voor het NK kwarte baan. En daar moeten we bij wezen. Want Jesper Hospes kan zijn titel prolongeren. Kwestie van titeltje prolongeren, Joet? Nou, kwestietje. Het wordt de regen maar ja, we beginnen wel voor. Maar doe best wel de grote favoriet? Nou, ik denk dat ik samen met de Mulder de snelste ben. Ja. En de mummer dat we de finale hellen, dat we alle drie geen fouten maken. En dan moeten we het allemaal uitvechten. Koning van de kwarte baan is Jan Ikema. 33 jaar dienst die hij op ditzelfde ijs in Assendelft en waar hij Nederlands kampioen bij de junioren.
Hey, ooit is het een keer 3 of 400 hier weer omgegaan met kroegbaas. Die zeiden van nou, laten we maar een wedstrijd schreeuwen. En ja, die wedstrijden die we nog steeds organiseren. Mooi hè, zo'n kwatterbaanwedstrijd. Maar ik in Assen-Delft praat Elsnien oer de tocht der tochten. Het waren jou nog wel de provincie uit? Ik kon de provincie nog wel uitkomen, ja. Waar is toch nog wel de provincie uit? Ja, zeker. Ik wel. Ik bedoelde eens, omdat die Elfsteentocht rond zitten komen. Durven jou nog wel de provincie uit? Oh, sorry. Ja, nou ja, ik zal die Elfstedentocht zelf net maar uitskaatsen. Ik ben net iets lid en ik ga net op de kaart van mijn huid, want het mij net. Nou, wist, om zwart te rijden, mijn bekende kop, dat vind ik wel een beetje, ja, misschien wel, ja. Zo. Wat wolwis is van een ticket is Freddy Wennemars. Dat wolwegeester is uit te schroeven maar zijn stapbewijs. Ik ben ingelood. Groep 15, unit 5 of zo. Ja. Dus ja, laat maar komen. Is dat een beetje de droom die uitkomt? Ja, nou, ja, ik hoop... Als hij doorgaat tenminste. Droom, ja. Ik vind het heel mooi dat hij komt. En ik heb ook al zeker verwachting dat hij nog wel veel vaker komt dan 1 keer. Wennemars helpt de finale van het Nederlands kampioenschap Kattenbaan net. Bij de finale Fjouwer wol Jesper Hospes dus. Pim Schipper en de Born Ronald en Michel Mulder. Ronald Mulder en Hospes winnen alle de eerste 2 wedstrijden. En dus is de allerlaatste rit de allesbeslissende rit. De winnaar komt uit de race van Jesper Hospes en Ronald Mulder. De snelste titel, nou daar is van Jesper Hospes. Trekje 94, een barenkoor, maar Fjouwer honds te sneller als diezelfde Ronald Mulder. Het wordt dus spannend. Hospes luidt voor. Hospes is sterk en de rapste van alle jaar. Hij luidt zelfs een paar meter voor en hij wint maar oermacht. Jesper Hospes prologeert zijn titel en wordt voor de 2e keer Nederlands kampioen Kattenbaan. Ik heb een auto een hartstikke mooi seizoen. En ik heb in het seizoen in de World Cup al heel nog een size. En nou ja, dat is juist nou worden. De heeft gewoon een stukje power erbij kring. En nou, daar heb ik die oorman verslaan. Ja, de list maar oermacht zien dat je op dit onderdeel het beste bent. Ja, nou, dat scheelt ik machtig. Ja, daar ben je win voor, dat is hartstikke mooi. En oh ja, Freddy Wennemars die had nog een tip voor het Overstedenbestuur. Ik zeg, we hebben gezegd in het oosten, dat zeggen ze, vaak ben je te bangen. Dat betekent eigenlijk van, dat je af en toe ook een keertje een risicootje moet lopen. Niet te veel risico natuurlijk, maar ik bedoel, doorgaan met de Elfstedentocht. Succes mannen en maak het parcours mooi ijsvrij. En dankjewel. Hoi. Nou, dat is een mooi boodschap van Wennemars. Zijn broer trouwens, die kwam ik wat in het nice joet, hè? Ja. Erben Wennemars en zijn collega's Arjen Smit, Jochem Uitenhagen en Mark Tuitert woonden bij elkaar in de ploeg KPN. Ja. Peter, hoe zit dat? Want nou is er wat opscoren ontstaan in. Dat mag eigenlijk net van die ploeg. Nou ja, goed, die jongens kan je het net kwalijk nemen. Die willen rieden en die proberen elke mogelijkheid aan te grijpen. Maar ja, de KPN het aankloppen bij Arie Koops. En er binnen officieel 15 licenties te vieren. En er is hier een oer. Je nog als marathonploeg moet je officieel 1 juli je ploeg aanmelden. En 1 augustus moet het dan definitief zijn. En zij zijn heel veel deuren moeten betalen worden per ploeg. Ja, en daar ben nou best wel een redelijk aantal wat liedse sponsoren behoorlijk lullig om. Die zeggen, ja, wij betalen al jaren uw geld. Nou hebben we kans op wat publiciteit en dan zou er de KNSB eigenlijk zin de KPN van, nou ja, kom maar. We scoren de regels even aan de kantje en pakken gewoon 2 weken volle publiciteit. En ja, dat doet ze nogal zeer. En er wordt nou op dit stuit op praat. Ja. Weten we dus nog niks van. Maar begreep ze dat die horen ploeg een leeuw binnen? Nou, ik heb vanmiddag even een beltje die er heel dicht op zit. En ja, ik vond het wel een plausibele uitlees. Toch wel van hun. En het is zelfs het wordt het spelen vanmiddag dat als de KNSB het net weer omloekt. Dan binnen daadwerkelijk een aantal ploegen sowieso die net starten. En die ik... Morgen bij de... Ja, die per direct. Ik zei ze, wij horen hier trekken wij onze ploegen weer om. We stappen met sponsoring. Zagen we het opspelen en dat... Zit de band erbij met al de Friese toppers? Nou, mij weet het net. Nee. Want die willen morgen winnen natuurlijk. Ja, nou iedereen wil rieden. Dus het bent er binnen altijd gebeurd. Binnen alleen maar verliezers. Maar ja, ik hoe aan degene die ik aan de telefoon behoorlijk merken dat het heel jip zit bij een aantal yieldzitters. Ja, want mag je die jongens überhaupt mooi rieden als er een Overstedentocht komt? Officieel net. Zo Wennemars mij maait, want die had een B-licentie. En de eerste 60 van de B is mei in de wedstrijd maait dan. Maar de Jochem Uitenhagen mij net maait, want de Mark Tuitert net. Nou, Arjen Smit is ik stopt. Dus in principe, ja, het hele doel zocht ik eigenlijk net helemaal. Ja, voor Wennemars dan, maar die mocht sowieso maait dan. Dus, we wachten het alweer, ja. Denk ik dan wel. Dat was spannend. Ja, dan hebben we het hem wel weer hoor. Heren, even een laatste kwarte ronde voordat deze man nu hier die tent uit toetert. Ze zijn ook leer. Wat denkt Piet? Komt er dit weekend een Overstedentocht?
Ik vind het heel spannend. Boon? Ik vind het heel erg spannend. Jongens, wil je alsjeblieft even heel goed toeteren op die man naast. Peter, nou dan even. Ik ken alles zeggen. Ik ken het dan net nat en ik ga op snijden. Ja, leven we gewoon lekker eventjes emotioneel er nog van genieten. En onze vierde is de eerste aflevering van het Alversterrencafé. Hoe het komt, we weten het dus al hier net. Maar wij houden de moed erin. Morgen ben we er weer. En nou de met name fijntjes en stinkelen. Jongens, knallen. Ik wil wel jaren wat spelen.